dit is een unicum in de 10 jaar dat we dit programma maken. Over de 3000 afleveringen. We hebben nog nooit de camera uitgezet bij een dubbele aflevering. Hebben we vandaag wel gedaan. En de uitzondering maken we voor Angel. Want Angel zit namelijk direct, nadat we klaar worden met de eerste opname, dat haar man, Drik, die eigenlijk Erik had, maar dat is dan weer een verbastering van Hendrik, dat hij, toen hij carnavalsprins was, wie noemde ze hem? ACDC-prins. De ACDC-prins. En ik had niet goed opgelet, want toch stiet het inderdaad op de oprit ACDC. Maar dat moest je me dan toch eens uitleggen. Ja, daar had je in zien, hoe heette die dingen? Ja, een proclamatie. De proclamatie. Onder andere gezegd dat als er iedere keer als prins opkwam, dat er iedere keer ACDC gedraaid moest worden. Dat had ik gewoon vast laten leggen. Ja. Dan gaat die liefde voor die band wel heel ver. Bij hem heel erg. En als hem dan ziet wie er losgeeft, dan denk ze ook dat man is van elastiek. Zien er filmpjes van? Ja. Ja? Ja, uiteraard. De prins die losgiet op ACDC. Ja. Nou hebben we vandaag een geluidsman bij ons. Ja, kijk. Hè? Want Maurice, ik best, ja, we hebben die geluid even niet, maar knik maar gewoon ja. Ik best een geluidsman van Action in DC, hè? Ja, vroeger was dat Action in DC, dat heet dan nu AC&DC. AC&DC. De naam wordt korter gemaakt. Ja. Maar dat al 25 jaar. Dus dat bloed van dit begint nu sneller te struimen, nu we het over ACDC hebben, hè? Ja, maar dat is beveiligd van, ja. Ja. Was je bij met Erik kan? Ja, ik heb zo een keer terug met Erik de Prot. Waar komt die liefde vandaan dan? Weet ik niet. Dat weet ze. Nee? Nee. Had hij dat al toen je voor de eerste keer verkeringen had? Nee, dat ik weet. Oké. Maar dan pakt hij zijn luchtgitaar. En dan gaat er helemaal los. En of de stek van de ceremoniemeester. Oh, geweldig. En die pakt er dan. En dan gaat er ook helemaal dubbel liggen. Met zijn knieën zo aan de zijkant. Op ruk. Ja, echt helemaal. Dan gaat hij helemaal los. Ja. Wat vonden ze bij de carnavalsvereniging ervan? Dat wisten ze. Oh, dat wisten ze? Ja, die wisten wat ze hebben gekost. Oké. Die kennen hem al langer dan vandaag. Maar dat gaat echt wel ver, hè? Dat hetzelfde stien in de oprit gelag. Ja, dat heeft er zelf geslepen. Geweldig. En volgens mij is de cameraman nu naar zijn trouwauto. De trouwauto? Ja, Wat is als eigen jeep. Munga, sorry. Wacht, ik kijk jullie alsjeblieft vooral storen, Angel. Anna! Wie hoort nou dat ene hondje, dit nieuwe Grolly of wie hoort dit? Ja, Grolly. Grolly. Dat is degene die geschoren is al. Oké, ja, deze staat nou links. Grolly is geschoren. En de rest moet nog geschoren weer. Ja, dat doe ik van mezelf. Oh, dat doet ze zelf? Maar daar is de dochter van de hele donkere. Oké. Van Cola. Oké, uiteraard is Cola de donkere. Hè? De tweede van links is Cola. Ja. En Grolly is gans links. En dan hebben we de Bubbels. Bubbels. Ja, en de bonte is Guinness. Oké, en gans rechts Guinness. Ja, Bubbels, dan denk ik direct aan de aap van Michael Jackson. Nee. Die hoort ook Bubbels. Nee. En champagne. Oh. Het zijn allemaal dranken. Ja, ja. En die zonger alcohol, die heb ik verzonnen. Ja, Emus moet alweer netjes blijven. Hey, en dit is ook dit zien de stille getuigen van. Van Erik. Maar waarom rookte de sigaren niet op? Dat weet ik niet. Oké. Eerder deed hij dat wel, Maar dat deed je ook toen de prins was? ja, lag die op de vensterbank bij het café waar er binnen was. Dus mensen hoefden nooit te vragen waar de prins was. Ja, en toen hadden we nog 3 cafés en nu hebben we er 0. 0. 0. En wat doen de mensen dan in de dorp als ze ergens iets willen gaan drinken?
Toes? Toes of naar Eg of zo. Oké. Die is niks meer. Ja, bij, Scheids. op een boom. Op een wat? Op een boom, de frituur. Oh, dat is... Bij hen. ja. Ja. Nee, maar wie had het geheugje ook alweer? Door? Dat het? Er zien we wel eens geweest, hè? Daar stijgt ze op de kruising en, Ja. en dan kieken ze eigenlijk 3 kanten Duitsland in, hè? Ja, precies dat. Ja. En laten we vooral geen namen nemen, maar die frituur die schijnt wereldberoemd te zien, hè? Ja, hele goeie frituur. Vanwege het soervlees of wat horen nou? Weet ik niet. Oké, daar komt je nooit. Jawel, Oh. eerdere nu even eerdere donderdag, nu eerdere woensdag. Oké. Maar er is ook een café bij? Ja, café, Oké. een restaurant. Je kunt ze heel Oké. goed eten. Oké. Moet geen reclame Nee, maken, maar doen we je ook kunt ze heel niet. We goed hebben ook eten. geen namen genoemd. Maar Erik Drek zit bij de Nationale Reserve. Ja. Heeft dat ook iets met de jeep te maken? Want dat is ook een leger. Ja, maar die heeft er al ook heel lang. Die had je er al voordat er mee gaat, zeg maar. En die heeft er helemaal opgeknapt voordat we gingen trouwen. Oké. Maar dat was de trouwauto, Ja. zei ze. Dicht met een wit kleed in een lege groene Ja. jeep. Oké. Want ik heb nog naar andere kleurenjurken gekeken vanwege mijn tweede huwelijk. Maar ja, wat deze bij een negergroen pak aan. Wat voor kleur? Had hij een lege groen pak aan? Zien DT-pak had je eraan, ja. Nee! Op mijn verzoek, ja zeker. Op 10 verzoek ook Ja, nog? op mijn verzoek. Oh, wat grappig. Ik heb die term al... God weet hoe lang niet meer gehuurd. Het IT-pak, hè? DT. Het DT-pak, ja. DT. Ja, dat was het chique... Het chique uniform, ja. Heb ik ook gehad. Toen ik dienstplichtig was. Nooit aangehad eigenlijk. Maar zoek ze hem geer in zijn uniform? Oh ja, zeker. Ja? Ja. Dan ben je weer waarom ik hem stoepje noem. Ah, wat is dat toch met vrouwen die mannen in uniform zo aantrekkelijk vinden? Wat is dat als Dat weet ik niet. Oké. Want ik vind de politieman helemaal niet aantrekkelijk, maar dat is het andere oorzaak. Oké. Heeft dat iets met bekeuringen te maken? Nee, nee. Oh, nee. Nog nooit geen bekeuring gehad. Oké. Wel ene keer van de weg afgehaald, maar toen dachten ze dat mijn auto ergens anders geregistreerd stond. Ah. Maar voor Nee, een- dat heeft gaat met mijn ex-man te maken, dus... Oké. Nou, ik ga het verder ook niet over hebben. Nee, maar dat even niet. een DT-pak, ik denk dat dat maar zelden voortdurend is. Dat iemand trouwt in zijn... Dat weet ik niet, maar ik vond... Dat wou eerst naar Utrecht om een pak te lenen. Van uit het leger. Dus ik, waarom zou ze helemaal naar Utrecht gewoon als ze boven een mooi pak op zagen? Oh, wil ze dat ik dat dan doe? Ik zeg, joh, eigenlijk wel. Dus, Wauw. Het ook strepen. nee, met heel veel medailles. Ja, hij heeft ook 2 strepen. Dat is corporaal 1. Corporaal 1. Oké. Maar waarom heeft er veel medailles? Heeft er Oh. bijzondere dingen gedaan? Omdat er heel lang bij het leger zit. Oké. Hij is met zijn 18e opgeroepen. Toen nog als Dienstplichtig? dienstplichtig. Oké. Hij had er gaat van uitstel gehad omdat er nog niet klaar was met de opleiding. Ja. En ja, sinds hij dat daarna gezet in het leger. Dus dat die mens doet. Bij de Nationale Reserve. Ja. Wat doen ze bij de Nationale Reserve? Alles. Alles? Ja, ik heb eigenlijk geen Volgens mij idee. alles. Oké, dus die is er regelmatig op uit. Ja. Straks heeft er weer een 24 uur oefening en een 50 uur oefening. En dan- wat, en wat, dan- en wat duidt er dan? Is ze chauffeur of... Hij is chauffeur. En hij is nu bij de staf, dus er moet ook dingen klaarzetten en zo voor de anderen. Ik zou vast leuke gesprekken met Drik kunnen hebben. Want ik heb als dienstplichtig ook bij de staf gezeten. En dan race ze als chauffeur. En dan race ze grij rond en manschappen Ja, dat rondrijden weet ik en ook. zo. Manschappen heeft er volgens mij altijd al gedaan. En nu- hij is 2 keer uitgezonden geweest, hè? Pas op. Nog? Bosnië. Oei, Maar wel voor mijn tijd. oké.
Maar dat is vast Maar dat spannend weet ik wel. geweest. Ja, dat denk ik ook voor hem. Oké, is er door wel goed uitgekomen? Ja. Ja? Dus geen trauma's en overgehaald? Dat op heden niet, nee. Misschien zit dat er wel in, maar dat hoort er mooi onder controle, zou Oké. ik het zo zeggen. Ah, oké. Dus daar praat er ook niet over? Als ik er nog vroeg, dan praat er erover. Oké. Maar Goh. Ik ben jammer dat het er niet is, hè. Want, ACDC-man en militair uitgezonden geweest. Sigarenroker. Prins Klaus ontmoet. Prins Klaus ontmoet. Ja. Oh nee, Prins Bernhard is dat. Hebben we hem toch nog op de foto? Ja. Tenminste, ik ga ervan uit dat dit terug is. Ja. Kijk. Wel een 10 jaar jonger natuurlijk. Ja.